soms gaat die, die flow gaat zo lekker, weet je wel. Dan denk ik, wow, shit, weet je wel. Het is gewoon zoals het is, klaar, weet je wel, niks meer aan doen. En soms zit je gewoon, man, die struggle, jongen, maar ik hou ook wel weer van, toch? Maar dat zijn, ja, ik zie dat als die fases waar je dan als kunstenaar dan in zit tot, van niks tot, tot iets, zeg maar, weet je. Je zit toch gewoon in een hele andere wereld eventjes. En ik vergeet dan al onzin wat er gebeurt in de wereld. Gewoon alles om je heen vergeet je, man. Je zit zo in jouw vibe helemaal. Ah, ik vind dat echt het beste, man. Echt. Het is echt heerlijk. Ja. Ja, voor mij, het is een soort drugs. Drugs eigenlijk gewoon. Het is drugs, voor mij dan, hè. En een vorm van meditatie. Schilderen creëert wel karakter ofzo, omdat je toch wel inderdaad zulke lange tijden in isolement gewoon je eigen ding zit te doen en dan ja, ik denk dat het toch uiteindelijk wel iets met je persoonlijkheid doet. Ik merk ook wel dat ik wel, sinds ik veel schilder, misschien klinkt het gek, maar ik denk dat ik wel een rustiger persoon ben geworden. Ik was vroeger nog drukker. Ja, schilderen, man, dat is nice iets. Het is echt leuk dat het kan. En gekleurde lijm op een stukje stof. Ja, je eenzame reis op weg naar perfectie ofzo. Ik denk dat dat wel is wat je voor jezelf, tenminste voor mijzelf, probeer ik dat wel na te streven om mijn eigen perfectie te creëren. En dat is een reis die alleen ik kan maken. Want niemand gaat die schilderijen voor je maken, toch? Ja. De eenzame schilder. Do it for the money and the power. Ja? Ja? Do it for the money and the power. Ja, ja. Do it for the money and the power. Ja? Ja? Do it for the money and the power. Ze gunden me niks. Ze gunden me niks. Nu komen ze zijn. Nu komen ze zijn. Jij bent dit voor mij. Ik ben hier niet om een mooi verhaal te vertellen of te vertellen dat alles rooskleurig ging in mijn leven. Dat is er niet gegaan. Weet je, ik heb gewoon moeten strijden en heb gestreden ook totdat ik ben wie ik ben, zeg maar, als kunstenaar ook. Mm-hmm. Want ik zei, ja, op een gegeven moment ben ik dat gaan accepteren. Ja, ik schaamde niet voor, weet je wel, dat ik drugs heb gebruikt en vast heb gezeten. Ja, noem maar op, weet je wel, wat ik allemaal gedaan heb. Ja, het is zoals het is gegaan. Vallen en opstaan, ik heb ervan geleerd. En nu strijd ik met mijn kwast en mijn roller en mijn spuitbus. Ja, zo is het. En dan ga ik op zondag heel vroeg, 8 uur, is het lekker rustig. Pak ik mijn fietsje, pak ik mijn verf. Dan ga ik het hele lijstje af die in mijn hoofd zit, pak ik al die spots. Heel snel. Ja, zeg ik, maar dat was. Maar ik denk dat jullie mij daarbij kunnen houden. Hee hee!
Michael Jackson. Meneer Jackson. Je danst, dansen ben je gewoon. Snap je wat ik bedoel? Je bent het gewoon. Het zit gewoon in je lichaam, snap je? Het is de beat, het is de drum, het is de bass die mij wel laat dansen, snap je? Mm-hmm. En dat doet al sinds jong. Die bass doet mij al dansen sinds jong en zo. Energy, geef mij energy. Het geeft mij. Ja, geef mij energy als ik bijvoorbeeld sad ben. Het geeft mij een goed gevoel als ik dans. Een gevoel van release. Het is ups en downs. Soms voel je het niet om te dansen. Zit je ergens met andere dingen in je hoofd. En soms het komt en gaat. Het is. Ik weet van, ja, als ik straks weer met de juiste mensen ben. Met de juiste energy. Met de juiste personen. Dan gaat het dan. Dan dans je weer, snap je? Ja, ja, ja. Willy, escúchame, ¿qué es lo que tú haces con tu amiguito Pilo y Fabio, coño? Me tienes harta. Tú nunca tienes tiempo para mí. Tú siempre estás bregando por ahí. Ven para la casa, coño. Tira para acá, me vieron la galleta, coñazo. Coño. Tranquila, mami, tranquila. Ay, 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 ay. Ya, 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 ya. Tú sabes, ya tú sabes, ya tú sabes, ya tú sabes. Listen to this vision and I let go of everything and everybody around me thought I was crazy and I went to music and at first I wasn't even that good, I was cool, I was alright and I just got better and better and then later like psychedelics for me like it changed my life and if you use it in a healthy way I believe you can really like apply it especially now with people with depression, anxiety, all that stuff, it helped me with my depression. Music saved my life. Yeah, man, because this is now what I have peace with, and then this is where I'm never gonna have regrets. I didn't have a home. Homeless, I don't even wanna call it. I was like nomad. I was going here, there. I was here, I slept here a bunch of times, studio, making music everywhere. I was just sleeping on couches with people, and I chose that. And it wasn't easy, it was fucked up sometimes. And I was living day by day, but I created a lot. My point is living that style of life gave me a whole lot of creative sauce, because it's like a whole lot of shit to talk about. Not even if I'm not literally talking about it. It doesn't even have to be words. It's just you're able to. Because then I'm using these sessions as just escaping everything. It's not good, maybe. It's not good in the long term. But it's good as art. Yeah. Dominican pronto. Links in Toronto. I don't need a poncho. I've been walking through the rain and now I'm used to water. Now I'm swimming in the river. Yeah, I am an otter. I've been in and out of depression, psychedelics took me places that I've never been. And reality in front of me, together help me find my man. As your body could have swept off, got up your paradise. I've been riding on the top, got out of bitter praise. As my wild